Met de hand gelopen. Ja, zo'n afscheid van je middelbare school, zo voor de examens. Daar hoort altijd wel een beetje kattenkwaad bij. Maar op een middelbare school in Zetten is het wel erg uit de hand gelopen. Ze gooiden daar de leerlingen dus in de honden met mail. Een leerling reed met scooter en al door de school. En ze hadden zelfs een rookbom meegenomen die ze precies aan het begin van de grote pauze lieten afgaan. Nou, dat zorgde dan weer voor paniek onder de kinderen die net hun les uitkwamen. Want ook de rookmelders gingen af. Alle leerlingen zijn naar buiten gestuurd en uiteindelijk ook naar huis, omdat het zo'n ravage was. Dan kon er opgeruimd worden. Ja, en de twee leerlingen die die rookbom uiteindelijk mee hebben genomen naar school, die zijn geschorst. Die mogen alleen nog een examens maken onder begeleiding en zijn verder niet meer welkom. Wat heftig. Was dat vroeger anders? Ja, dit heb ik niet meegemaakt, maar ja, dan moeten we natuurlijk allebei zeggen dat het verschrikkelijk is wat hier gebeurd is. Maar goed, er zitten wel grenzen aan wat kan. Ja. Maar wat was de eigen eindexamenstunt? Ja, dat was allemaal vreselijk braaf. Dat was Limburg in de jaren 80. Dus dat, als ik dat hiermee vergelijk, stelde dat niet zoveel voor. Was het bij jullie anders? Ik kan me niet goed meer herinneren, maar ik hou wel van ludieke acties. Maar met of dit nou ludiek is? Ja, met een motor of een brommer school binnenrijden, nee, dat is gewoon gevaarlijk. Ja, rookbommen afsteken. Ja. Die arme brug.